Vleugels, Johnston en Lennox. Van Hanegem. Van Hanegem once again. Looking perhaps the risk, take it so slowly, so close. Van Duivenbode. Kindval. Johnston. Hey, moving up the right. Had dus meer ervaring dan Feyenoord. Rogan, the man who's fallen back. To face McNeil. Feyenoord played out of trouble well. Van Hanegem. Van Hanegem. He's the man who slows the tempo down all the time. That's his big task with Feyenoord. Belangrijk in die tweede ronde wedstrijd tegen Milan. Met zijn doelpunt in de Kuip. Andere was Van Jansen toen. Van Hanegem. Het had niet veel gescheeld of die finale. Johnston, Celtic. Johnston, de flow, omdat hij voor een katholieke club speelde. Moulijn, Johnston. McNeil, de aanvoerder. Johnston, nog een keer McNeil. Oostenrijker Frans Hasiel. Van Hanegem. Wallace. Israël. Van Hanegem. Celtic. Johnston. Moulijn startte te laat om wat met die paas te kunnen doen. Slaat Wim Jansen. Van Hanegem. Van Duivenbode wacht. Van Hanegem. Free kick to Feyenoord now. Van Hanegem takes up space well, always bobbing up. He's got quite a bit of room. Alles met links. Willem. Back to Johnson. Voor Birmingham City en de Hibs. Van Hanegem. Buitenkantje van Hanegem. Van Hanegem gaat diep. Moulijn. Een overtreding eigenlijk. Van Hanegem legt af. Asiel. Bode. Later. Verzekeringsdirecteur. Directeur van Stad Rotterdam werd zo shirtsponsor van de ploeg waarvoor. Van Hanegem. No motion football by Fair. De gewezen stratenmaker. Begonnen bij de jeugd van DWS. Laas Roms. Heel vroeg overleden. Wallace. En een vrije trap. Hasiel. Hier is Israël. Ja, en die zit erin. Het is 1-1. Een kopspel. Voor het doel van Williams. De goal van Gemmel maakt Israël gelijk. Dit is Van Hanegem. McNeil is uit positie. Israël helemaal vrij. Johnston. Jansen probeert zijn fout goed te maken. Rast. Door het diepgaan van Frans Hasiel. Old. Old.
Hij gaat mee. Van Hanegem. Overtreding van Hanegem. Gemmelt loopt weg van die bal. Van Hanegem hindert genoeg. Over the line, but the referee's waving play on. Van Duivenbode. Van Hanegem laat die bal van zijn voet springen. Romein. Johnson. Dat klonk niet overtuigend. Tweede helft. One goal each. Number 7, Janssen. Van Duivenbode. Van Duivenbode. Van Hanegem. En wilde hem klaarleggen voor Haziel. Dat doet Van Hanegem nu alsnog. Haziel raakt de paal. Hij glijdt. Johnson. Van Hanegem. Correct. Van Duivenbode. Moulijn. Van Hanegem. Neil. Hey. Van Hanegem. Prachtige uitwedstrijden. De best gesteunde club van Europa. Door dat legioen. Dat met Duivenbode, Moulijn. First time really that Celtic haven't dictated the tactics and the pace. Nu Van Hanegem legt hem klaar voor Weary. And the wall broke too quickly. Maar te vroeg inlopen van de muur. This sort of situation. Johnston is too near. Van Hanegem. Good effort, hitting it with the outside of his left foot, trying to. Van Hanegem kan er niet bij. Hey. Feyenoord are challenging rather more determinedly for the ball. Throw to Celtic. Hassel, the man a few moments ago hit the post. Van Hanegem and. Duivenbode, Van Hanegem. In Van Hanegem. Van Hanegem. Berry. Van Hanegem. Van Hanegem. Van Duivenbode. Van Hanegem. Van Duivenbode, Van Hanegem. Free kick. Van Hanegem, a master at slowing the game down to his own pace. Hughes. Om snelheid langs Van Hanegem. Niet langs Tedde af. Bij AA Gent.
Later werd hij. Hughes komt te laat. Wallace. Wallace is fouled, so it's a free kick. Overtreding op. A short clearance. Feyenoord liking to push the ball short. Now Van Hanegem. Van Hanegem bepaalt het tempo van de wedstrijd. Van Hanegem met zijn bekende buitenkant. Killers one for a player of his class. Scrivenaar left for play. One goal each. Murdoch. Lazaroms. Tackle van Hanegem haalt niets uit. Van Hanegem. Van Hanegem. Niets van de bal te krijgen. Van Hanegem. Wordt het nog een corner? Iets wat aangeslagen. Asiel. Van Hanegem. Niet buitenspel. Van Hanegem. Van Dijvenberde to Van Hanegem. Mula, the way Celtic would have wanted it to. Van Hanegem paast richting Tjinval. Gemmel covering well Celtic. Gemmel. Hey. Hey, krijgt hem niet voorgekopt. Ruimte. Van Hanegem, help Wallace again to Lennox. Wallace. Worden met Celtic op rij als coach tussen 66 en 64. Jimmy Johnson wil doen geloven dat dat zo is. Strangely enough, that was Lazarum, who was half asleep when Hughes burst through. Connolly. Van Hanegem. Tjinval en zijn schade. Feyenoord gaf de toon aan in de tweede helft van de reguliere 90 minuten. Van Hanegem paaste te hard naar Connolly. Geraakt door Van Hanegem. En de Pieter Schraafland. En Celtic in die eerste verlenging wordt weer wat sterker, een overtreding op Van Hanegem. Believe it or not, Feyenoord supporters singing You'll Never Walk Alone. Well, I saw the Celtic supporters teaching them how to sing that only yesterday in the city of Milan. Moulijn to Van Hanegem. Van Hanegem. Feyenoord probeert die bal zo snel mogelijk naar Tjinval te brengen. Was suggested in the break between normal time and Van Hanegem kopt. Jansen. Van Hanegem. Hasiel. Van Hanegem. Moulijn. Tjinval. Van Hanegem. Jansen. Jansen. Moulijn. Van Dijvenberde moving up on the left. This is Van Hanegem. Van Hanegem. Van Hanegem. Connolly. Connolly. Johnston. Na een half uur van Gemmel. Van Hanegem. En twee minuten later gelijkmaker door Rinus Israël. Van Hanegem. Moulijn. Verdedigd door Hey. Moulijn. Van Hanegem. Johnston. Haak even hiervoor. Connolly. Connolly. On his right.
Murdoch, Berry, Van Hanegem. That pass way off the mark. Van Duivenbode. Van Hanegem. Moulin. Very accurate at the short game, Feyenoord. Feyenoord make a sort of keep ball game with them. Celtic at the moment. Van Hanegem to Hassel. Van Hanegem. Jansen for picking the ball up. Van Hanegem. They without thought. Feyenoord deserves to.